dat is mooi moeilijk. Nee, William, luister. Wat je nou moet doen, is die mouw goed vasthouden. En deze jongen, dat is het jammer teken. Kijk hem eens op. Trek het vooruit. Zorg dat hij daar klaar op vallen. Voorwaarts over de Brunssum. Ja, trek hem naar voren. Gebruik dat momentum. Het is nog korter geworden. Achter de schouders pakken en boven in de kaart. Kun je alle kanten doen. Dat is wel een hele korte dit, zeg. Kijk hem in zijn kaart. Trek hem. En laat hem gewoon overwegen. Laat die mouw niet los. Dus hier vasthouden. En als je kunt, dan pak je deze vast. Ga je heen. En dan ga je zo. Pak je de mouw. En teen zo. Handen. Die. Rechts. Van. Nee, dat is die andere kant. Dat klopt. Dan heb je gelegen tot het potjes. Deze kant jullie. William. Deze kant. Ik zag niks meer. Nee! Kom op. Goed zo, Julian. Ja, door Julian, door. Trek hem omlaag. Let op. Goed zo. De arm moet hij goed opgaan. Rechterarm van de tegenstander. Ja. Die moet hij opgaan. Ik zal je eerlijk verklappen, ik heb nog nooit geen seconde gejudo'd. Ik zit hier puur voor de positieve motivatie. Daarom zeg ik dat. Hij wil daar die worp mee maken. Die moet hij opvangen. Juist. Die moet hij gelijk met de mouw vastpakken. Volgende keer draai je hem op. Wat is het, jongen? Gaat hij bijten? Nou, geef het maar aan, laat het maar zien. Ja, zo'n Jeff ziet de rest wel. Ja, kom eens hier. Ik ken mee, joh. Want dan stappen we er zelf uit, hoor. Dan is het klaar. Nee, dan moet eigenlijk disqualificeren. Ja, goed. Het is, ga maar. Ja, op. Als het gebeten wordt, dan geef je dat aan. Ja, de tanden staan in zijn arm. Ja, moet je kijk eens. Laat eens zien. Oh ja, je moet er dus eerst een stuk uitbijten.